Stille tjoegen binnen het, de skwon, de tas. Voor Boukje de Vries alle dagen een confrontatie met haar oude huis. Joet kies er even terug in de voordat het pans in de vlakte giet. Nadat het op 19 oktober helemaal uitbaande. Dat je er niets meer in herkent, hè? Nee, nou ja, ik zie heel in de verte, denk ik iets te herkennen. Maar dat is echt, er hangt een mand. En ik denk dat dat in mijn inloopkast was. En ik zie daar gewoon een laars uitsteken. Dus dan denk ik van, nou, misschien is het wel mijn laars en ligt daar nog wat in. Want één dingetje we waarom krijgen, dat is al een goudwurg. Ja, dat is echt iets van voor die tijd. Dat is zo raar, maar dat is echt het gevoel van, dan heb ik nog iets. Joet is de sloopbegoen van de uitbaande pan. Een hele klus. Er moet goed jongen worden naar hoe en wat. Het is wat complexer hier, het is de omgeving. Je hebt wat moois met het uitvoeren van het materiaal is wat lastiger. En je moet er gewoon voorzichtig slopen bij deze klus. Hoe voorzichtig moet dat hier? Nou, we gaan van boven al gaan wij laag voor laag de mutten eruit halen. Want het is toch vrij instabiel nog. Dan maak je wat ruimte. Dan hebben we een deel van de voorgeel erbij, dat we erin komen kunnen met materiaal. Nou, dan gaan we als het ware het gebouw in. En dan staan we gewoon het spel uitvoeren. Hoe lang zal dit werk worden? Nou, het is een week, 4 of 4 weken ongeveer. En dan is het helemaal plat? Dan is het plat, is alles vet en dan moet alleen maar een vlier over en een skin. Voor Boukje de Vries begint een nieuwe fase. Maar wel een onwisse, want qua verzekering is nog lang net alles duidelijk. Kind ze eraan wen is het financieel te dwaan. Maar daar wil ze haar nou nog net druk om maken. Natuurlijk heb je wel eens die momenten, dan denk je van, nou, kom ik hier ooit weer terug. Maar op dit moment kan ik er niks aan veranderen. Dus ja, focus op de toekomst. We gaan een nieuwe fase in, de sloop begint. Daar ben ik blij mee. En dan denk ik van, daarna zien we wel weer verder.